Welcome, Tweeling. Het is de maand van september. En de maand van september heeft mee te maken met genezen. Maar voor heel veel van jullie volmacht van abundance, rijkdom komt naar jullie naartoe. Positive alignment van energie komt uit voor jullie in deze maand. Mensen krijgen inzicht over bepaalde situatie in zijn leven. En daardoor creëer positive energie voor jullie. In de eerste week hebben jullie 88. Dat is zeer, zeer positief. De energie van 88 is over rijkdom, infinity. Oké? En rijkdom. Positieve oplossing met de situatie. Positieve situatie surrounding your financial, je geld, oké? Omdat mensen komen achter dat daar was some soort van logens. En dat komt uit in de eerste week. 88, schrijf het op. Tweede week is een positieve week, omdat in de tweede week mensen recognizen de boodschappen en een maag en een stier en geliegen en bedrieger over heel veel geld, verdriet. Verdriet is daar en mensen, jullie tweeling hebben soms soort van verdriet dat heeft mee te maken met een scorpion, een vis. En dat komt uit. Het is een week van groen, positieve alliance van energie voor jullie. Derde week is 99. Eind is hier, have some sort of a compassion. Verdriet voor een weeskal. Mensen recognize wat een weeskal en een scorpion have gedaan. Eind, some sort of an emotional situatie dat jullie hebben mee te maken met de weeskal is nou over voor jullie tweeling. De waarheid is nou boven water gekomen. Eind of compassion voor deze persoon. De laatste week, geel. Effect. Nummer 13, dat is fear. In de laatste week, jullie hebben 4 verschillende kleuren. Dat betekent voor jullie dat deze maand wordt een zeer, zeer positieve maand. De eerste 2 weken is de frequentie van 8, 9 en 10. Tweede laatste week is de energie van de weeskal, de verjaardag van de weeskal. En dit komt best wel op. Vierde voor een situatie dat gebeurt en eind. Soms soort van onzekerheid over heel veel geld. En mensen gaan nou recognize dat iemand hebben de waarheid niet gesproken. Dus soms soort van geld wordt geblokkeerd. En het is in your house tweeling. Dus tweeling weet voorzichtig wat je doet en wat je zegt. Omdat mensen gaan nou recognize dat geld dat sommige van jullie tweeling heeft. Een onderzoek wordt geplaatst. Hoe kom je onder geld? En soms soort van oneerlijkheid over geld komt op in de tweede house. Heel veel van jullie tweeling gaat goed nieuws gaf aan een standbox person, omdat jullie tweeling nou recognize dat daar was some sort of oneerlijkheid dat was gespeeld. Heel veel van jullie tweeling gaat financially sterk worden, omdat mensen recognize dat een maag en een Leo had geld genomen, dat was niet van ze. Een eind voor een boodschappenvrouw. De geheim van de boodschappenvrouw is nou out. Some sort of emotional problematic situatie. Een eind voor deze boodschappenvrouw. En een scorpion. Mensen recognize dat een waterman person of jullie tweeling had some sort of informatie. Een brief genomen. Dus mensen nou recognize dat some sort of a brief dat een scorpion hebben, of some sort of informatie of documentatie van een scorpion, een waterman mensen, had het gekopieerd en gaf het aan iemand.
Succes over een maag jong meisje. Deze maag heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Heel veel van jullie wordt succesvol over deze persoon. Jullie tweelingen zijn zeer emotional. Soms soort van conversatie, communicatie tussen u en een steenbok leven op emotie voor jou. Jullie tweeling had recognized that a scorpion is some sort of a family lead. Als je moeder is een scorpion, some sort of informatie komt dat deze scorpion gezondheid is niet goed. Mensen al recognize dat een vriend of een kennis had heel veel geheimhouden. Dit komt tot een einde. Onzekerheid voor een weeskal en een vis. Mensen recognize dat een weeskal en een vis had some sort of een geheimhouden. Dit komt uit in deze timeline. Dus in de eerste week vrede komen. Mensen gaan nou recognize hoe goed je bent. Oké. En this is zeer positief. Je wordt succesvol over een young maakpersoon. A young mark person have some sort of an issue gecreëerd. And je wordt succesvol overkomen deze persoon. Onzekerheid voor een boodschappevrouw. Mensen recognize wat een boodschappevrouw en een maak heeft gedaan. Communicatie levert op heel veel informatie en data over de werking van een stier en een boodschapperperson en een maag en wat ze heeft gedaan. Dus positieve informatie komt uit en mensen nou krijgen inzicht over wat is gebeurd. Nou, in je huis, tweeling, there is some sort of a blocked, you block some sort of a communicatie van iemand, van wekens dat je recognize dat heel veel geld is vermist. Dat is zoiets als jullie tweeling komen achter dat heel veel geld is vermist. En je blokt deze persoon omdat je wil geen conflict met deze persoon totdat de situatie is opgelost. Dus het is zoiets als iemand moet heel veel geld uit krijgen en die zegt het nood krijgen. En je recognize dat een crave uit de geld genomen of iemand anders uit de geld genomen. En je blokt communicatie met de persoon omdat je wil niet vertellen. Een blok wordt opgeheven. En mensen krijgen inzicht en recognize wat een jong scorpion vrouw heeft gedaan in het verleden. Dat een jong scorpion vrouw heeft iets gedaan in het verleden dat was niet door de bocht. Deze persoon wordt gepakt voor zijn daden. Good news komt. Als je gaat naar de laatste week, good news komt van een family lid. Oké, good news komt van een family lid. Omdat mensen gaan nou recognize dat waterman, een corrupt civil servant of een waterman, deed iets dat was niet door de bocht en had some sort of een geheimhouding. Dit komt nou boven water. Dus als we bekijken je eerste week, je krijgt de waarheid over een ram. Nu krijg je inzicht hoe een leeuw komt op met heel veel geld. Mensen krijgen de inzicht en recognize wat een jong maag heeft gedaan. Mensen recognize de connectie met een weeskal, een ram en een jong maag en wat ze heeft gedaan. Dus de waarheid is nou boven water gekomen. Ook mensen krijgen inzicht over de werking van een boodschatter en een scorpion. En wat de boodschatter en de scorpion heeft gedaan. Dat komt ook uit. Tweede week, leugens en deceptiveness over heel veel geld is nou boven water gekomen. Mensen nou recognize hoe een Leo en jullie maag, jullie tweeling kunnen geld, heel veel geld. Jullie tweeling komt nou achter hoe een Leo had zoveel geld kunnen verdienen. Verdriet en emotie over some sort of a contractual overeenkomst. Mensen recognize dat de waterman had heel veel geheim over heel veel geld en mensen ook krijgen inzicht daarin. Leugens en deceptiveness over geld
Een boodschappenvrouw is nou gepakken. Heel veel van jullie tweeling is zeer emotional over wat is gebeurd op de workfloor. Oké? Of bij een standbook person. Jullie zijn echt emotional hierover. In je huis, tweeling, is de energie van de zware in de omgekeer. Mensen recognize dat jullie tweeling had niet de waarheid gesproken over een oude steenbokvrouw. Mensen al recognize en krijgen inzicht en recognize dat jullie tweeling had geliegen en bedrieger. Nou mensen komt op en recognize dat iemand had niet, een stier had niet de waarheid over een heleboel geld of over een steenbok persoon vertel. Een oude stiervrouw, mensen nou recognize dat de oude stiervrouw sprak de waarheid niet. Dus mensen nou recognize dat de waterman en een kreef had de waarheid niet gesproken. Deze waterman en deze kreef, mensen krijgen inzicht van wie ze zijn en wat is gebeurd. Jullie tweeling nou recognize dat een weeskal had een weeskal en een scorpion deed iets dat was niet door de bocht. En mensen nou krijgen inzicht wat een weeskal en een scorpion heeft gedaan. Een stiermaker of steenbokperson stond stevig in zijn schoenen tegen een waterman. En wat een waterman had heel veel geheim houden. Mensen nou komen achter, want een oude stiermaker of steenbokperson stond stevig in zijn schoenen. Zodra mensen recognize dat de waterman had some sort of a geheim houden en deed iets dat was niet door de bocht. En mensen nou recognize de moon in waterman, dat een man, dat is een waterman, deed iets dat was niet door de bocht. Mensen nou hebben een inzicht. Emotie voor een waterman persoon, omdat mensen recognize dat de waterman persoon had iets gedaan. Some sort of a problematic situatie op de workfloor wordt opgelost, omdat mensen recognize dat de scorpion deed iets dat was niet door de bocht. Mensen nou recognize dat een visperson is niet de moeder van een maag. Mensen recognize dat een jong maag had de waarheid niet gesproken. Mensen recognize dat een jong maag gedrager, een visperson data en informatie. En deze jong maag krijgt de data en informatie van een corrupt civil servant. Een corrupt person. En mensen nou recognize dat een corrupt person access data en informatie dat hij of zij had nooit moeten geaccess. Dat komt uit. Dus emotie. En ik zie dat een scorpion, jullie tweeling gaat nou een scorpion helemaal geblokkeerd. Jullie tweeling wil geen meer contact met een scorpion, omdat deze scorpion vrouw had de waarheid niet gesproken. Dus heel veel is nou boven water gekomen waar mensen krijgen inzicht over wat is gebeurd. En conflicts. Als je bent in een relatie met een boodschapper of een maag, conflicts thuis met deze persoon. Als mensen recognize de leugens en deceptiveness over heel veel geld en some sort of a contractual overeenkomst. Verdriet is hier voor een maag jonge dame. Mensen recognize dat de maag jonge dame helpt een ram om heel veel geld te komen. Heel veel van jullie tweelingen nou recognize dat de scorpion was niet goed bezig. En je blokt een scorpion omdat je recognize, hier wil ik niet verder met deze persoon. De energie van een boodschap, het geheim is nou boven water gekomen. Als is je moeder of zo, some sort of a conflict. Een waterman gaat keihard tegen een scorpion vrouw, omdat deze waterman recognize wat deze scorpion vrouw heeft hij of zij in gebracht. Dus, dames en heren, ik wens jullie een fijne september. Is een positieve maand. Dus ga even kijken, de derde kwartaal lezen. Ik spreek jullie. Namaste.